Er is sowieso een dikke kriebel in de buik, want het maakt gewoon weg, dus ik ben super enthousiast. Maar tot nu toe rent alles wel goed. We hebben een beetje ten opzichte het weekend het waar, maar daar maakt ze dus nog net druk om. We verwachten dat het Jannes mooi lekker droog bloedt. Honderdduizenden dahlia's, een grote ploeg van vrijwilligers en een soort energie. Dat is er ongeveer nodig om de gondels op chillen kleer te krijgen. Wobbe de Bruin van Team De Biening leidt uit hoe dat in zijn werk gaat. Nou, we beginnen vaak in april al met lasken. Dus dat is wel aardig op tijd. Nou ja, dan moet altijd wat lasken worden en dat is altijd 1 keer in de week. Nou ja, dan blijft dat mij eens een keer vaker, want ja, er moet natuurlijk wel wat gebeuren. En in het lasken dat is het meeste werk, dus ja, dan moeten we altijd wel op tijd beginnen. Ook voor de organisatie is de onrin, maar ook vooral de laatste dagen voor het hoogtepunt van het jaar, 10 uur dagend. Dat is altijd wel heel spannend, want er zijn gondels bij die hebben best wel een aantal bloemen erop. En dat wordt dan even een poortje, maar ik ga er al vertrouwen in dat het wel goed komt en dat het wel kleed komt. En jongens helpen wel koor. Dan gaat het niet in de buurt, gaat naar de horeca en dan zwaaien we wat de kleed op machinaal. Dat komt goed. In totaal rieden de gondels aan 3 uren en binnen de buurten er mannen met dwaande. Wat maakt het dan toch zo leuk? Nou ja, de gezelligheid natuurlijk. Jan is een patje meer erbij. Nou, en nou ja, je machinaal wat moois met je kennen. En nou ja, als je een mooie prijs winnen kennen. Vreed en Sneurenjoen binnen de gondels te bewonderen in Droegeham.